In de Goorl op de hoogte van de Jonker Karellaan in Aalrikstel en de Aalerse weg in Lieshout is door waterschap A en Maas blauwalg aangetroffen. De belangrijkste oorzaak is een teveel aan fosfaat en stikstof in het water. Het is bijzonder dat in de Goorloop blauwalg voorkomt, aangezien het voornamelijk zit in stilstaand water. Vanwege de droogte van de laatste tijd en daardoor het gebrek aan stroomsnelheid heeft de blauwalg zich er kunnen manifesteren. Maar met de regen van dit moment en dus het wateraanvoer zal de blauwalg snel verdwijnen.